Wij hebben dit systeem voor de thuisservice gebruiken we die, dus voor de cliënten buiten de locatie. Wij hier en ik die orenkastjes wel, die hier en daar wel geplaatst worden. Maar wij hebben naar het Clavisio systeem, dat is een roestvrijzaal systeem. Het is ook een heel duur systeem, dat moet ik zeggen, want die kastjes kosten €400 per stuk. Maar wij jouwen ze in Brooklyn aan de cliënten. En wij willen graag dat de mensen het gevoel van veiligheid goed horen. Gewoon huistuin- en keukenkastjes, het is jammer. Maar die bent al licht, die ramen ze van de muur en dan kan je bij de sleutel komen. Dat binnen vaak aluminium gegoten kastjes. In ieder geval lichter uitvoering, maar klikjes die het vast zitten. Nou, en als ze goed vast monteert op een muur, ja, een dikke heuvel, dan willen die denk ik wel springen. Dan kriezen ze wel fijn. Het is jammer, maar je moet steeds zwaarder in de hindernis. Nou, deze hindernis is echt zwaar. Ja, ben je jou daar wist van? Ja, de directeur heeft je me uitgedaagd. Ja, ik ben er ook wist van. Ik sta helemaal achter hem. Je zat naast van Pibieri. Je mag zijn volle gereedschap op los laten van wollen. Maar dat krijg je net in normale tijden. Jou had het door nog maar de kooi even maken, want het is dus net slagen. Nee, het voelt je, hè? Eigenlijk hij het is skiën maken amper. Hij is nog redelijk intact hier en daar wat krasjes op het oor, nou die verf we wel even bij, maar alles hinkt er. Ik wil hier niet meer ook krijgen, hier er dan niks aan gaan. Want dan ben je nou net bij de kooi. Dus je zit er niks meer op. Bult herrie, bult ellende. Zonde. Zonde voor het eerd.